dit de grote verbouwing? Dit is een grote verbouwing, ja. En wie is dat? Dat is Bodie. Dat is een oppasser. Ah, Bodie. We moeten de boel in de gaten houden. Dag mevrouw. Bas van Hallo. Bosmaan. Hallo. Daar ook. Hallo. Wat? Je ziet hier vast niet naartoe gekomen voor de rust, hè? Nee, Nee. Wat? Ons buiten. ons buiten, ja. Dat werd strak ons hoekje. Oosheukske. Oosheukske. Ja, ja. Hi. Hi, Bas van Bosmaan. Hallo. Ja, ik ken dit. Ziet je pas net hier neergestreken dan? Nee, bijna een jaar terug. Bijna een jaar terug. Ja, december zijn we Ja, hier nergens 4 tegen. Heel december. druk. 4 december? Ja. Dat was een leuk Sinterklaas cadeautje. Ja, ja. Voor onszelf. Ja, precies. Hè? Ja, het wordt een houtwerken dan daar in Eikenvallen. Wat gaat er allemaal gebeuren? Nou, Een terras zien? er is al veel gebeurd. Dus binnen van alles verboed. En ja, nu zijn we verboed. We hebben lang op de jongens allemaal moeten wachten. Maar die zijn nu de tegels aan het liggen en achter een uur verkapping aan het maken. Ja. Ja, want tegenwoordig gaat het wel goed in de bouw, hè? Dan moeten we weer wachten op heuren, hè? Precies, ja, maar dat is wel zo. Dat is echt inderdaad zo. Want we hebben best lang op de jongens moeten wachten. Om dus überhaupt op een gegeven moment ja, echt vakmensen te krijgen, laat ik het dan zo zeggen. Want dat is best ook moeilijk. Er zijn nog mensen op de markt natuurlijk die wel willen werken en ze gaan die klussen te doen, maar oh wee. Hoe weet ze dat van tevoren? Of ze goede vakmensen? Ik denk wel, door op een gegeven moment te gaan kijken op werken wat ze gemaakt hebben. Oké. Daar moest het op En letten. dan moest je op letten. Ja. Ja. Dat de mensen. Maar, ja. Dus, Hey, waar kom je oorspronkelijk vanaf? Brunsen. eigenlijk heel oorspronkelijk ook van Brunsum. Rudy, wat leuk! Van Brunsum. Kom maar liever voor jullie vandaan. Ja. Van de nieuwe Rozengaard, van de Zeemkolonie. Ik niet, van de muziek. En de muziek. De Rumperdestraat. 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 Oh, ja, dat is waar geen Brunsum dan. Rudy, wat is dat, jong? Ja, kijk, hij neemt direct afscheid van. Dan wilt hij zich aangesproken. Nee. Dat was Rumpen. Nee, en toen zijn we voor een gegeven moment naar Rumeng terechtgekomen. Oh, dus je hebt wel... Ja, je hebt heel kort in de buurt... Want, Ja. maar ging... Want het is een soort van paradijsje hier. Dat is geweldig. We hebben dus ook bewust er nog gezocht. Maar ja, ze kwamen nog van het paradijsje af. Hoe, vertel? Ja, we hebben dus op een gegeven moment naar Rumeng gewoond. Ja. In het boetegebied, op de Eindstraat. En dat is ook een boetegebied is dat. Hier EMS-trein. Ja, dat zal helemaal niet weten. Nee, want ik ben niet van Remmen. Nee, weet ik. Maar Nou. dan zit ze dus ook in de natuur. Ja, dat zit zeggen in het boetegebied tegen mij liggen. Daar hebben we dus best wel een groot pand, hebben we daar gans verboden, een oude boerderieke. Ja, en op een gegeven moment dan komen er problemen en dan gaat dat niet meer. Hè. Dat Qua doen we. gezondheid of zo. Qua gezondheid, precies. BW. Ja, alle twee eigenlijk. Alle twee. Leg het meeste, ja. Want Ja. ga je in de grote hoofd of zo? Ja, Hele grote. 33 jaar even. En allemaal seertuin. En dan moest ik gaan kiezen. Dit is maar een kleintje voor ons. Oh, dit kunt je nog behappen. Ja, dat hoop ik toch. Ja, dat is... Maar wat met, ik hoef geen antwoord te geven, maar wat was er aan de hand? Qua gezondheid? Dat is die antwoord op geven. Kanker en zo gaat het allemaal. Hè, ja. 2 keer borstkanker, ik zelf kanker. Mijn zoon kanker en mijn dochter heeft MS. Dus dat kent ze wel nog heel. Godsamme zeg. En in hoeveel jaar heeft zich dat allemaal afgespeeld dan? Het is van 2000. 2006 af. Ja, 2006 jaar. Dan heb je het aardig voor de kiezer gehad. Ja. Ja, behoorlijk. Ja, en nu zitten we dus weer hetzelfde. Want? Want het heeft weer oogkanker. Wat bleef? Ja. Kanker in de oog, ja. Oh, oogkanker. Oogkanker, ja. Dat is- Dus we hebben we rustig gekozen op een plekje. Ja, ik weet het. Het gaat rustiger, een boetegebied eigenlijk. En Ja. zodoende zijn we hier terechtgekomen. Weer op ja. Toch nog voor heel veel jaren weer te kennen. Want oogkanker, Oogkanker, ja, op het moment schijnt het stil te staan, dus ik hoop pas over een half jaar terug. Dus laat gewoon. ik wist niet eens dat het bestond. Ja. Dat ook niet. 4 uur de tijd ook niet, nee. Maar ja, Maar nu op een gegeven besteed moment, is wel. typisch is nu, zeg maar, hoe is ze dit? En nu komt ze op een gegeven moment verschillende mensen tegen die zeggen van hé, Ja, wacht eens even. We hebben een keer een mevrouw in Ongerweeg gehad en die had ook zo gehad. En die had je ook een zonnebril op, want die koos ook Ja. daardoor heel moeilijk tegen. Heb je geen problemen met Ik licht? heb geen probleem. Ja, veel leeg wel. Maar zo op zich, ik zie alles goed en noem maar op. En hij zei ook, zolang het niet tot aan een lamel, noemt er dat, is, laten we voor het wie het is en dan nog gewoon voor behandelen. Want het is, want dan kan het dus het lichaam in. Ja.
Maar als je er geen last van... Wie zijn ze er in godsnaam achter gekomen? Door foto's te maken van suikerhoed. Dus dat kan met diabetes te maken hebben? Nee, daar Nee. heeft niks mee te maken. Nee. Nee. Dus dat- Maar toevallig, ja. Toevallig. Diabetes moeten voor de ogen vaker op controle. Ja, oogfoto laten maken. Sowieso. Ja. En zodoende zijn ze erachter gekomen. 2 jaar daarvoor had ik niks. Ja. En Nooit hoe- bij stilgestond dat het feit dat ze diabetes is, Ja. ook zijn voordelen kan hebben. Ja, Als het dat zo bekijkt. tuurlijk. Ja, Ja, dat ja, denk ik ja, ja. zelf. Ja, Serieus? ja maar Ziet door Geet diabetes. trouwens weer opgeknapt? Ja, Ja, ja. volledig. Ja. Maar ook doordat ik zeg maar, ouderdomsdiabetes heb, zit ze regelmatig onder controle. In de meulen. Mm. En doordat ik op een gegeven moment regelmatig in de controle zat, kwamen ze op een gegeven moment erachter in het ziekenhuis van hey, die waarden die ze nu constateren, die kloppen niet met hetgeen wat voor wie we begonnen zijn. Omdat ik dus op een gegeven moment ik goed drank op vakantie, ik goed verkouden. En het ging maar niet door. En dat bleef maar en dat bleef maar. Ja, en toen op een gegeven moment gaan ze dan zoeken van ja, wat is er aan de hand? Het antibiotica helpt niet. En toen bleek dus dat ik haarcelleukemie heb. Ook nog nooit van gehoord, naar me gaan. Haarcelleukemie. Heeft ze ook nog nooit van gehoord. Dat wil, Maar goed, ik ook Goddomme. niet. dat wil zeggen dat die witte bloedlichaampjes, daar zitten dan haartjes omheen. Ja. En die, Wat is dat? die- Iedereen kijkt naar zijn oor. ja. Ja, Ja, ik heb er niet zo. Bizar. Maar ja, inderdaad. En, maar dat heeft dus ook met die immuunsysteem te maken. ja, in feite wel. Want op een gegeven moment is het zo dat ze dus heel gauw verkouden werd. Ja, Dus door, heel en gauw- daarom ging het ook niet over. Ja, precies. En toen kwamen ze op een gegeven moment, ook doordat ik in de controle liep van diabetes, komen ze daar achter. En wie pakt ze dan aan met chemo? Ja, inderdaad. Dat is op een gegeven moment met chemo hebben ze dat op een gegeven moment kunnen verhelpen. Dan kiezen 4 spuiten kiezen in de boek. 4 dagen achter elkaar. Gewoon net met de 11 van de 11. Hebben we gewoon nog gevraagd van hey, ik moet toch wel. Want dus je ziet wel van de, ja, hey, ik van ben, de vastelovend, Van de ja. vastelovend ben ik. Ja. Dus dat mocht ik. En toen hebben we gezegd oké. Dan doen we dat. Dan zitten we op de 11 van de 11 de eerste spuit en 4 dagen achter elkaar. En ja, toen was het goed. En niet krank van geweest? Ja, nee. Ja, s'avonds. Ja, van het beer. Ja, van weer. Ja, maar dat vroeg ik dan even nog. Dat is natuurlijk wel opmerkelijk. Dat hij kreeg spuiten in de boek Ja, ja. tegen de kanker en hij gaat even goed op de lappen. Ja, ja, dat geeft. Ja. Ja, Nou, dus, dat is familie. Ja, is dat typeert hem dat? Dat is ja dat familie. Ja. typeert hem wel. Dus, Ja. ja, maar mijn zoon Onze hetzelfde. zoon hetzelfde. Ja, dat moet ik ook kreeg- vragen. Wie is er met de zoon? Ja, daar gaat het nu ook gewoon heel groot zelfs. Maar dat kreeg dus ook op een gegeven moment Ja, kanker. echt met de chemo, zwaar chemo heeft hij gehad. Bij de noodbox even zich staan. Ja, En hij vroeg van, kan ik dat op maandag, dan kan ik vrijdags weer uitgaan. goed gewoon. En dat kost. Precies dat is, hetzelfde, ja. laatste- Zet het beloond, ja, hè? dat Ja. zit erin. Hè. Dat is wat Van we- allebei de kanten? Ja, Ja, toch. De carnaval, Ja, ja? ja. Ja, de ganse familie. Zoon is voor 2 jaar terug bakkers geweest, dus wat dat betreft gaat er nog goed tegenaan. Ah, kijk. Knap. En Ja. ja, nou. Ja, we zijn er wel blij met dat dat allemaal ja. kent. En de schoondochter heet MS? Ja. Nee, Nee, een ook dochter. dochter. Oos dochter. Ja. Oogdochter. Mhm. En wie gaat het door mee? Wie gaat het door met? Want MS kan ook Ja, Het progressief staat, zien. En... ja, het staat redelijk stil op dit moment. En ja, het loopt nog en deed nog alles wat het moet doen, maar het is erg mooi. Ja. Het punt is natuurlijk, nu dat we dit allemaal metgemaakt hebben. Ja, de kijkt er heel lang tegenaan. Als we op een gegeven moment een bericht krijgen van ja, du hebt dit of du hebt dat, dan zeggen we, ja, het zal wel goed komen. We raken alleen maar dreig in paniek. Laat ik het dan zo zeggen. Nee. En ik hoef niet te vragen of je levensgenieters ziet. Want volgens mij, ja, als ze zo'n van die vaste lovers Ja, kijken, dat dat, zien mensen die hè. Ja. Ja. Maar ons buiten, dat bord, dat hongt er dus al. Ja, ja. Ja, dat En dat wordt nou ons heukske. Als heugstje. Ja. Ja. Want mijn naam is Hoep. Ja, natuurlijk. Tata. Hey, maar door wordt nooit meer gebouwd. Nee. Dat het kind achterom komen of zo. Maar Ja, even. Ja, natuurlijk. Dat maar zo. Hey, maar dit is toch, wat een fantastische plek is dit, hè? Ja, We hebben hier ooit als een keer een ongelweeg opgenomen. Ja, dat is een collega van ik, daar woont er toch niet. Ja, dat klopt. Nee, maar niet bij de collega. Die. Ah, Bodie. Bodie. Ah, vriendje. Die goed hè. Dan maak ik de poort. Hey, hallo, ook met kunstjes. Dus op de beentjes. Achter de beentjes op. Oh joh, wat er staat. Ja, Nee, maar dit... Bodie, doet niks hoor. Nee. Nou, kom maar even. Nee, maar dit is, je pakt het rigoureus aan, dat zie ik wel. Ja, dat dat moet was wel, ook hè. wel.
Oh, dit is de bedoeling? Nee, dat is niet de bedoeling. Oh. Nee, dat is even de Nee, ik dacht misschien wat aflopen. komen door wat plantjes nog. Jongens. Oh. Die deed het geuren. Ja, dit is het, hè? Ja. Dit is het. Ja, dat moest je nu zomaar zien. De ene maand had het 10 kleuren, Ja? de andere maand 10 kleuren. Gewoon geweldig. Dus Ja. dat komt water niet aan de rood. Stond ze te vreten. Maar ja, ik wil hier dingen doen en ik ben zo in mijn gebied. Hè. Die verkoop in de boven, dat is op het nemen. Ja. Dan moet hier een beetje wonen en dit hebben we dus bewust nog liggen te zoeken. Ja. Ja, toch wel gelukt. Alleen ja, de mosterd wel gaat verboeren natuurlijk, maar oké. Maar de Telstin zegeningen, op momenten dat ze hier zit en... Ja, precies. Maar dit had je van de zomer nog niet, dit. Nee. Die stond zo'n dingenverkapping, zo met die... Die stongen hier op kant. met dat was zo gloeiendheid, die bleef ze niet zitten. Wat een lekker ruik, hè? Dat ja, holt. dat hout, ja. Dus er gewoon vanuit dat we hier een grote tafel kunnen neerzetten en dan een lekker wijtje kunnen drinken, een stuk of zo in het duvel. En lekker wat? Wijtje, Wijtje. dat gewoon dan. Oh, het is Zomaar gewoon maar van hand dan, hè? Ja, een wijze geen biertje. reclame, nee. Nee, Lotte, ook je snapt het. Ja. En dan een lange tol voor en dan allemaal de mensen die... Ik heb iedere dag nodig. Iedere dag. En want van dit kinderkieken werd het opgenomen. Dan zag ik gewoon direct komen. Dus je kijkt hier naar ons. Ja. Oké, misschien een klein beetje oogtherapie dan? Ja, ook. Onderweg. Ja, dat is zo wel. Mag ik... Hey, vriendje, hey. Mag ik ook ontzettend veel succes wensen met, Ja, dank met je. de... Heel graag maar gedaan. vooral ook enorm veel plezier en levensgeluk hier. Ja. Met dit uitzicht wordt denk ik heel veel mensen jaloers op kinderen. Oh, dat denk ik. Ja, dat denk ik.